Goedenavond, dames en heren. Welkom in ons Alzheimer Café hier in Venray in de Kemphaan op 12 oktober. We zijn wederom hier met een thema en het thema is respijtzorg. Maar voordat we daarmee beginnen en onze gasten uitnodigen om hun verhaal te vertellen, zal ik eerst maar eens eventjes Maria het woord geven. Ja, ik ga me even voorstellen. Ik ben Maria Aandenboom, gespreksleider van het Alzheimer Café. En ik ben Catharine Meinster, ook gespreksleidster van het Alzheimer Café. Misschien even goed om nog wat te vertellen over het Alzheimer Café. Het is een ontmoetingsplaats, normaal gesproken, waar mensen met dementie komen, de mantelzorger, maar ook professionals. Ja, helaas, coronatijd gaat nog steeds niet door om het live fysiek met elkaar hier in de Kemphaan te zijn. Maar desalniettemin ons thema, respijtzorg. Eva Koenen, welkom. Eva die is coach van de dagbesteding De Tol en ook welzijnscoach, zoals dat heet. En dat is Judith Lemme van Logeerhuis Kapstok. Dat moet ik heel goed zeggen, Logeerhuis Kapstok. Welkom dames. Dankjewel. Dankjewel. Nou, wat is eigenlijk respijtzorg? En dat is wel iets wat belangrijk is om daar al duidelijkheid in te krijgen, om vervolgens met elkaar in gesprek te gaan. Nou, ik zal het heel eventjes netjes oplezen. Dat is een tijdelijk en volledige overname van zorg met als doel de mantelzorger een adempauze te geven. Nou, daar zeggen we nogal wat, want ja, ik denk dat dat ook inderdaad dadelijk ook wel naar voren zal komen. Maria, ik geef jou even het woord. Oké, dan weten we waar we het vanavond over gaan hebben. Precies. Judith en Eva. Judith, kan ik jou vragen om je verder zelf even voor te stellen? Jazeker, dankjewel. Allereerst bedankt voor de uitnodiging. Mijn naam is Judith Lemmen en ik ben manager van het Logeerhuis Kapstok in Venray. Oké. En Eva, het is al een beetje benoemd door Katrien, maar... Nou ja, ik ben Eva Koenen. Ik ben coach dagbesteding en welzijn op dagbesteding De Tol in Venray. Een dagbesteding. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Daar kan je je bij voorstellen. Dat is in ons geval een dagbesteding voor vooral senioren uit Venray en omgeving. Mm-hmm. En daar komen mensen een aantal dagen in de week, of sommige 1 of sommige zelfs 4 of 5 dagen in de week. In eerste instantie om een fijne dag te hebben, maar in tweede instantie ook om de mantelzorg wat te ontlasten. Ja. En dat noemen we dan ook respijtzorg? Ja. En waar kunnen we de Tol vinden? De Tol zit op Sint-Jozefweg in Venray. Voor de meeste mensen in Venray wel bekend als de oude LTS, volgens mij. Mm-hmm. Dus tegenover het oude UWV, het zorgkwartier tegenwoordig. Ja. Oké, en heel even ter aanvulling, dagbesteding, om het heel even maar benoemd te hebben. We hebben in de omgeving ook nogal wat zorgboerderijen. En mag ik aannemen dat dat ongeveer dezelfde instelling is als een dagbesteding bij jullie? Dat is wel hetzelfde idee. Ja. Hetzelfde idee, ja. Oké. Judith, het Logeerhuis Kapstok. Kun je daar iets meer over zeggen, waar het ligt en wat het inhoudt? Ja, nou, het Logeerhuis is een 24-uursvoorziening. Het is eigenlijk een kleinschalig familiehotel en bedoeld voor de mantelzorgers, waarbij dan niet de mantelzorg komt logeren, maar degene waarvoor hij of zij zorgt. Zodat de mantelzorger, zoals jij Catharine terecht zegt, even de adempauze heeft, de handen vrij heeft om vervolgens weer de dagdagelijkse zorg op te nemen. Oké. Ja. Nou, dan gaan we weer heel eventjes naar Eva. Eva, je geeft aan, mensen kunnen daar overdag naartoe. Kun je daar zomaar naartoe? Niet zomaar. Je moet een indicatie hebben van de WMO, van de gemeente. Mm-hmm. Zij gaan eerst kijken wat er kan en of het al mogelijk is. En zij gaan kijken ook voor hoeveel dagen. Mm-hmm. En dan krijg je hopelijk een indicatie om bij ons te mogen starten. Ja. Nu is het zo van dat mensen natuurlijk niet weten waar ze over praten, de tol. Is daar nog een intakegesprek of mogen ze gewoon een kopje koffie komen drinken? Nou, ze mogen altijd van tevoren komen kijken om een kopje koffie te drinken of met familieleden om eens te zien wat het is. Om te proeven hoe de sfeer is en om te kijken wie er allemaal komen en wat er gedaan wordt. Dan kijken we meestal van, is dit iets voor mij? En dan wordt de indicatie aangevraagd. Ja.
Is het nu ook zo dat mensen ook gewoon een kopje koffie kunnen komen drinken, ook in deze coronatijd? Of is het nadat de mensen naar huis zijn gegaan, die overdag er aanwezig zijn? Nee, ja, nu kan dat wel. In de meeste gevallen. We zitten goed uit elkaar op het moment. We hebben gelukkig een hele grote ruimte, waardoor we mensen 1,5 meter uit elkaar kunnen laten zitten. Dus mensen kunnen even goed komen kijken. Wij doen dat wel altijd op afspraak, zodat we weten wie er wanneer komt. Ja. Nou had je het toen straks over senioren. Is er een speciale leeftijd? Zijn het mensen die eenzaam zijn of zijn het juist ook mensen met dementie? Want ja, we zitten in het Alzheimer Café. Ja. Er zit niet speciaal een leeftijd aan verbonden. Wat ik al zei, zijn vooral senioren. Dus de jongste op het moment is 65 volgens mij en tot 100 ongeveer. En ik denk 80-90% heeft wel een vorm van dementie. Maar niet allemaal. Verschillende ziektebeelden, maar dementie is wel een veel voorkomende bij ons. Ja. Is het dan, nou laat ik zo zeggen, kun je wat vertellen van hoe zo'n dag eruit ziet? Dat kan ik zeker. De meeste mensen komen met de taxi, een busje. Daar krijgen ze ook een indicatie voor als het goed is. Zij komen rond een uur of 10 aan. En beginnen allemaal samen met een kopje koffie of een kopje thee. Om eens gewoon weer even bij te kletsen. Want dat is vaak het belangrijkste. Dan beginnen we met een activiteit. Die kan verschillen van een knutselactiviteit, een geheugenspel, een kienactiviteit. Bij mooi weer kunnen we naar buiten. Eigenlijk van alles en nog wat. Gymactiviteiten hebben we ook geregeld, dus bewegen is ook heel belangrijk. We eten samen tussen 12 en 1 altijd een warme maaltijd. Wij werken ook heel veel met vrijwilligers en een vaste kok. Er wordt iedere dag vers gekookt. Tussen 1 en 2 hebben de mensen kans om te rusten als ze dat willen. Sommige mensen gaan dan echt even liggen in de ruststoelen. Sommige mensen gaan gewoon heel even op zichzelf of heel eventjes televisie kijken of iets dergelijks. Dan 's middags vanaf 2 uur beginnen we weer met een nieuwe activiteit. We proberen mensen altijd zoveel mogelijk zelf ook te laten kiezen waar dat zij zin in hebben. Ze zijn niet verplicht om het een of ander te doen. Koffie drinken natuurlijk tussendoor en kletsen en gezelligheid vooral. En tegen 4 uur worden de mensen weer opgehaald. Ja. Tenzij dat ze heel dicht in de buurt wonen, dan komen ze ook wel eens zelf. Ja. Oké. Ik denk dat ik nou jou weer even het woord geef. Ja, want wij willen ook van alles weten van het logeerhuis Kapstok natuurlijk. Ja. Van wie komen er zoal op de Kapstok? Ik hoorde van de dagbesteding, dat is overdag van 10 tot 4. Op Kapstok was het 24 uur, dus dat is wel een heel andere... Het is een andere soort setting. Je komt in grote lijnen wel met elkaar overeen. We hebben het natuurlijk ook gezamenlijk over respijtzorg. En wie komen daar? Dat mensen eigenlijk vanuit verschillende invalshoeken eigenlijk. Er komen een grote groep mensen die een vorm van dementie hebben. Of Parkinson of niet aangeboren hersenletsel. Maar ook mensen met een verstandelijke beperking. Heel breed is de doelgroep. Wel vanaf 18 jaar. Dus we hebben volwassenen die een mantelzorger hebben. En een dag bij ons kan er min of meer hetzelfde uitzien. Dus we hebben een ochtend, mensen staan 's morgens op, krijgen eerst ontbijt aangeboden. Dat is natuurlijk wel een verschil. Na het ontbijt is er vaak de thuiszorg die voor de verzorging komt. Als dat klaar is en iedereen weer mooi fris gewassen is, dan beginnen we met een eerste activiteit, binnenshuis of buitenshuis. Ook een kok die dagdagelijks vers komt koken, staat ook hoog in het vaandel, dus dat is herkenbaar. En rond 12:30 wordt er samen warm gegeten. Mensen rusten tussen de middag of ook in een luie stoel of op een eigen slaapkamer. Want iedereen heeft net als in een hotel zijn eigen hotelkamer. En dat heeft een eigen badkamertje erbij, televisie, net wat het is. Maar de meeste mensen zoeken hun eigen rustmoment toch even op tussen 1 en 3. En daarna starten we de kop koffie met een leuke activiteit. En rollen we zo door naar het avondeten. En ook 's avonds, zeker in dagen dat het nog lang mooi licht is en mooi weer is, wordt er 's avonds buiten nog wat gewandeld, muziek gemaakt in de tuin. We kijken ook altijd naar de behoeften en interesses van de gasten zelf en daar proberen wij aan te sluiten. En vervolgens tussen 8 en 11 ergens een keer, wanneer mensen het gewend zijn thuis, duiken ze het bed in. Ja. En ik hoorde jou zeggen thuiszorg. Betekent dat dan niet dat de medewerkers van het logeerhuis Kapstok
zorg bieden op dat gebied? Klopt, daar zijn wij niet voor en niet van. Dat wil ik zo zeggen, mensen die zelf thuiszorg al hebben, die nemen hun eigen thuiszorg mee. Dus die persoonlijke verzorging en verpleging gaat door. Wij zijn er puur van een stuk welzijn. Dus echt voor die activiteiten en die stukken aandacht en het er zijn, het luisterend oor, waar een zorg geen tijd voor kan en mag maken. Dus dat zijn twee echt heel gesplitste werelden. Ja. En als wij merken dat mensen geen thuiszorg hebben, maar wel een bepaalde persoonlijke verzorging nodig hebben, wordt die alsnog dan opgestart. Okay. En we zien vaak dat het dan thuis ook voortgezet wordt. Ja. Ja. Dan noemde je al de categorie mensen die komen en je noemde daar ook mensen met dementie bij. Het is een groep die bij elkaar is van verschillende ziektes of aandoeningen of beperkingen. Ja. Maar hoe gaan jullie daar specifiek mee om? Want omgaan met dementie vraagt toch wel kennis over de ziekte. Ja. En dat vraagt ook iets in de omgang daarmee. Ja, absoluut. Ja. En wij zijn een vrijwilligersorganisatie. Dat is ook wel heel belangrijk om te vermelden. Dat wil zeggen dat 90-95% van onze medewerkers die er dag en nacht zijn, dus ook allemaal op vrijwillige basis werken. En wij hebben wel gemeend, ook kijkende naar de doelgroep mensen die er komt, dat er een soort van basisbagage moet zijn om te kunnen gaan met. Dus we hebben met een aantal mensen intern een scholing opgericht. Die komt 2 keer per jaar die voorbij. En iedereen kan er weer opnieuw bij aanhaken in de zin van opfrissen. Dan wat de cursus volgen. Men is ook verplicht de 4 modules te volgen. Er komen externe gastdocenten voor. En als je alleen al kijkt naar het stuk van dementie, dan komt er een trajectbegeleider vanuit Hulp bij Dementie de training geven. Vooral om te kijken naar wat voor vormen van dementie zijn er. Maar vooral hoe ga je daarmee om. En dat is vooral voor de mensen die... De helft van onze vrijwilligers heeft geen zorgachtergrond, de andere helft wel. Nou, die hebben een pluspunt, die hebben wat meer kennis en ervaring. Maar we willen dat iedereen een soort van basiskennis heeft om vanuit daar lekker in een dienst te kunnen werken. Ja, dat betreft natuurlijk ook andere aandoeningen, maar vanavond beperken we ons tot de dementie. Ja, het zijn meerdere modules. Ja. Nou ga ik weer naar jou, Eva. Je hoort Judith al zeggen van, zij krijgen als het ware les over dementie. Hoe is dat bij jullie medewerkers? Want jij geeft aan, jij bent een professional, maar je hebt ook heel veel vrijwilligers. Hoe wordt dat bij jullie aangekleed? Dat klopt en het lijkt eigenlijk ook wel weer op de kapstok. Vrijwilligers van de zorggroep hebben ook een mogelijkheid om volgens mij eens per jaar een cursus te volgen. En leren daar ook echt in omgaan met dementie. En vooral wat handvaten te krijgen om in de omgang wat makkelijker te maken. Ook wij hebben heel veel mensen die niet uit de zorg komen, maar die wel heel veel aan deze cursus gehad hebben. Ja. Nou had ik het in het begin dat ik jou de vraag stelde van hoe kom je nou bij jullie terecht? Hè? En toen had je het over een indicatie krijgen vanuit de WMO. Ja. Hoeveel kost zoiets? Kost dat veel? Kost dat weinig? Hoe moet je eigenlijk überhaupt er komen? Ja, nou dat is niet heel erg veel, tenminste naar mijn mening. Dat is wel inkomensafhankelijk, maar dat is maximaal €19 per maand. Dus dat is het maximale wat je daaraan kwijt kan zijn. En dan heb je alles erbij zitten. Dan heb je het vervoer en de maaltijden erbij zitten en de activiteiten, alles. Ja, en dan kom je dus door de gemeente te bellen en de WMO in te schakelen, ja. Is er nog iemand anders bij betrokken? Want mensen met dementie, ik hoorde Judith net ook al zeggen, de trajectbegeleider die dan informatie geeft, van wat is dementie, welke vormen zijn er. Ja. Is dan er ook een trajectbegeleider bij betrokken? Vaak wel, trajectbegeleiders of bijvoorbeeld vanuit de thuiszorg, die willen ook nog wel eens mensen doorsturen, die nog geen trajectbegeleiders hebben of die nog geen diagnose hebben. Dus via komen ze vaak bij ons terecht. Vaak via professionals wel. Of dat ze kinderen of mantelzorg hebben die het toevallig weten. Maar vaak trajectbegeleiders of thuiszorg. Ja. Eens even kijken, had ik nog iets hier staan? Wat kunnen jullie eigenlijk voor mensen met dementie betekenen? Wat wij kunnen betekenen is sowieso een structuur. Een hele belangrijke voor mensen met dementie, structuur in de week. Zij weten precies welke dagen ze mogen komen. Dat is ook iedere week hetzelfde. Weten precies hoe laat dat is. En in de dag zit heel veel structuur. Sociale contacten, ook een hele belangrijke. Tegen eenzaamheid.
ja, ik denk dat dat wel de allerbelangrijkste zijn voor mensen met dementie. Ja. Nou, gaf je aan van er zitten mensen die vanuit de WMO gebruik maken van de tol. Maar wanneer de dementie voortschrijdt, zie je vaak dat de WMO, als je bijvoorbeeld 3 dagen gaat, dan zit je daar aan een maximale aantal dagen. Hoe kom je dan aan 4 dagen? Want daar had jij toen straks ook over. En misschien zelfs 5 dagen. Ja, wij hebben ook mensen die bijvoorbeeld al wat langer komen, die via de WLZ komen, dus de Wet Langdurige Zorg. Dat zijn vaak mensen die al dat stapje verder zijn. Dan kan er ook naar het pakket gekeken worden van hoeveel is er nog aan zorg te krijgen. Wat kan er nog ingezet worden. Dus wij hebben ook mensen die meer komen. Vaak ook mensen die al op een lijst staan, bijvoorbeeld voor opname. Die toch een hele tijd nog op die lijst moeten staan. En die dan toch daardoor bij ons langer thuis kunnen blijven wonen. En WLZ, heel even tussendoor, betekent wet langdurige zorg. Ja. Dus het is een andere soort indicatie. Een andere indicatie dan de WMO. Van de gemeente komt. Ja. Ja. Maar dat is misschien wel goed om te zeggen dat ze dat altijd bij de trajectbegeleider kunnen navragen. Hè? Ja, tenminste, absoluut. Dat heb ik altijd. Oké. Ja. Judith, het logeerhuis. Ook een WMO-indicatie of een andere soort van indicatie nodig. Hoe kunnen mensen daar terechtkomen? Nou, mensen hebben in die zin geen indicatie nodig om te komen. Als je het hebt over kostenvergoeding is het wel handig dat ze er, dat zal ik ook even uitleggen. Dus we willen eigenlijk als huis gewoon heel laagdrempelig zijn, er voor iedereen zijn. Ook voor iedereen betaalbaar zijn, maar ook dat je heel makkelijk je telefoon kunt pakken en kunt bellen. En dat kan een familielid zelf zijn of de partner zijn. Het kan ook de huisarts zijn of iemand van de thuiszorg, trajectbegeleiders. Dus het maakt niet uit, de telefoon kan gepakt worden en gebeld. Mensen komen ook soms aanlopen en vragen van is dit wat voor mij, kan dit? Of is dit wat voor iemand die ik ken? En in principe kan iedereen dan ook komen. In principe bedoel ik mensen vanaf 18 jaar en ouder met een mantelzorger. En mits wij het als vrijwilligersorganisatie kunnen handelen, noemen wij dat altijd. Mits wij dat kunnen dragen en verantwoord en veilig de opvang kunnen bieden. Als je gaat kijken naar het kostenplaatje, want ja, wij zijn een vrijwilligersorganisatie, maar we kunnen natuurlijk niet voor niks een hotel runnen. Dus in die zin hebben we met de 7 gemeenten van Noord-Limburg een samenwerkingscontract. En dat betekent eigenlijk dat iedere burger uit de gemeente Noord-Limburg bij zijn eigen WMO-loket van de gemeente kan aankloppen om aan te geven: ik wil heel graag gebruik maken van Kopstok voor een aantal dagen of op jaarbasis of eenmalig. En dan wordt er wel getoetst door de consulenten: is hier sprake van respijtzorg? Dus is hier een mantelzorger overbelast of dreigt hij overbelast te raken? En dan wordt er een toezegging gedaan en dan hoeft degene die komt daar zelf niks aan te betalen, dan betaalt de gemeente. Op het moment dat de gemeente aangeeft, nou ja goed, dit vinden wij geen situatie van respijtzorg, dan kunnen mensen op basis van ook de WLZ, Wet Langdurige Zorg, door middel van een persoonsgebonden budget ook gebruik maken van ons. Okay. Dus we hebben ook een aantal mensen die dat structureel doen. En kunnen mensen, als ze daar belangstelling voor hebben, want je noemt nogal wat, kunnen ze daar wel informatie over vinden? Want waar kunnen ze dat vinden? Ja, nou we hebben een website, www.logeerhuiskapstok.nl, daar is van alles op te vinden. Onze Facebook-site. Er mag altijd gebeld worden, dus telefonisch kan ik een heleboel informatie ook geven. En voordat mensen echt bij ons komen, vindt er ook een intakegesprek plaats. Dat is een uitgebreide kennismaking en daar komt ook dit allemaal aan bod. Dus kwestie van vragen. Ja. Eva, we hebben het over respijtzorg. Wat is nou de meerwaarde voor de mantelzorger? Heel veel. Om naar de dagbesteding te gaan of ook inderdaad naar zo'n logeerhuis. Het ontneemt natuurlijk heel veel zorg van een mantelzorger. Dus als mensen een aantal dagen in de week thuis weg zijn en bij ons de hele dag doorbrengen, het scheelt natuurlijk heel veel in zorg en dat geeft de mantelzorg wat ademruimte. Dus dat werkt vaak voor heel veel mensen. Dat zorgt er dus ook vaak voor dat mensen langer thuis kunnen blijven wonen. En daarbij weten mensen bijvoorbeeld ook dat hun vader of moeder of degene waar zij voor zorgen iedere keer een warme maaltijd krijgt bijvoorbeeld. Dus ze weten ook dat er goed gezorgd wordt en wat ze dan binnenkrijgen. En dus wat dat betreft scheelt het voor mantelzorg gewoon heel erg veel. Ja. Want dan gaat het over korte stukken per dag. En bij het logeerhuis zijn het hele dagen. Ja. Dat betekent wel iets anders voor de
mantelzorger. Ja. Hè? Ja. Ja. Je doel is hetzelfde, maar omdat de soort opvang of tijdelijke overname anders is, voelt het anders. Misschien is het goed om dan toch nog ook heel eventjes het andere aan te halen. Ja. Want buiten de tol en zorgboerderijen en logeerhuis Kapstok heb je ook de dementievrijwilliger die in de thuissituatie komt bij mensen. Ja. En dat is misschien ook wel goed aan te halen. Dat is hier in de gemeente Venray de vrijwilligerszorg Proteon. Daar kun je door middel van een trajectbegeleider van hulp bij dementie, kun je daar aanvraag voor doen. Dan wordt er een formulier ingevuld en dan kun je vragen om een dementievrijwilliger passend bij jou. Als dat wordt ingediend en dat komt bij Lilian Spronke terecht, dan is het in ieder geval dat zij gaat kijken van, goh, wie is er nou geschikt om bij deze mevrouw aan huis te komen. Als zij denkt van, nou, ik heb een geschikt persoon, dan gaat zij, de trajectbegeleider die de aanvraag heeft gedaan, die gaat zij dan benaderen. Als de trajectbegeleider zegt, nou, dat klinkt heel goed, dan gaan we in gesprek met die vrijwilliger. En samen met Lilian Spronke. En als wij dan denken van, oké, dit kan een match zijn met de persoon met dementie, dan gaat de trajectbegeleider met de vrijwilliger naar de thuissituatie. En als dan een klik er aanwezig is, nou, dan zie je vaak dat het ook wel aanwezig blijft. En het is ook heel belangrijk om te weten dat zo'n dementievrijwilliger altijd weer terug kan vallen op de trajectbegeleider. Want dat is heel belangrijk, want weet dat een dementievrijwilliger ook 4 dagdelen ondersteuning krijgt van, ja, wat is nou dementie en hoe moet ik daarmee omgaan? Maar de trajectbegeleider kan op haar of zijn beurt ook daar de nodige informatie over geven. Ik wil nog heel even onder de aandacht brengen dat 21 september was het Wereld Alzheimerdag en was het over de verbinding tussen jong en oud. Nu is er hier in Venray het idee opgevat om jongeren, en dat kunnen kinderen van de basisschool zijn, maar ook van de middelbare school of van het beroepsonderwijs, ROC, vragen om een gedicht of een verhaal te schrijven met betrekking tot dementie, wat je mogelijk zelf hebt meegemaakt. Nou, ik heb het hier voor me en ik doe het nog zo heel even aangeven. Het is in ieder geval dat je het voor 1 december kunt opsturen aan info@venraydementievriendelijk.nl. Zeer aan te bevelen. Want wat ik nog aan wil vullen is Mantelaar. Dat is ook een organisatie, ik kan het niet uit mijn hoofd vertellen, ik ga het voorlezen. Dat heb ik aangereikt gekregen door Anja Verijken. En Mantelaar biedt betaalde mantelzorgondersteuning door het inzetten van jonge zorgstudenten voor zorg, gezelschap en praktische hulp. De studenten volgen een zorggerelateerde studie, zoals bijvoorbeeld geneeskunde, fysiotherapie, psychologie, verpleegkunde of ergotherapie. En zij kiezen bewust voor dit werk omdat ze graag ervaring willen opdoen in de praktijk. Zij zijn enthousiast en brengen meer leven in de dagen. De studenten hebben ervaring met ouderen die een vorm van dementie hebben. Mantelaar biedt in de regio Venray slaapdiensten en 24-uurzorg en wil in de nabije toekomst ook kortdurende diensten gaan aanbieden. En het valt onder alle verzekeraars die onder VGZ vallen. En die vergoeden de respijtzorg via Mantelaar. En Mantelaar heeft als enige dienstverlener de afspraak dat deze dagen flexibel kunnen worden ingezet. U mag de dagen inzetten zoals u zelf wil, verspreid over het jaar of aaneengesloten. Nou, dat was een mond vol, Maria. Ja, een hele mond vol. Maar het is wel heel fijn om te weten dat u het altijd nog op YouTube terug kunt zien. En natuurlijk de Pelewaars TV. Hè? En Mantelaar even onthouden, mantelzorger en makelaar. Ik denk dat het een combinatie van die 2 termen is. Ja, ik denk gezien de tijd dat we een beetje naar een afronding toe gaan. Nou, Eva en Judith, in ieder geval heel hartelijk dank voor jullie aanwezigheid en betrokkenheid. Dat jullie de informatie hebben gegeven aan ons. Normaal is het ook altijd dat Maria afsluit met een gedicht. Dus ik geef Maria weer het woord. Ja, ik heb een heel kort gedicht en het heet Oud. En je kunt het schrijven met een T of met een D. En het is geschreven door Maria Moeskops. Niet door mij dus. Geen naam, geen woord. Enkel ogen,
die vragen. Blijf even staan. Nee, buig je. Kom dicht bij me. Raak me aan. Hou me vast. Laat me even voelen dat ik er ook nog mag zijn. Mooi. Maria, ten voeten uit. Maar dat is ook meteen wel weer Maria. 15 jaar is Maria gespreksleidster geweest in het Alzheimer Café. En ik maak even plaats voor Joke Halmans. Want ja, jij gaat afscheid nemen van ons als gespreksleidster. Ja. Dus ik krijg Nicole Wijnhoven dan naast me te zitten. Of te staan, net hoe het allemaal gaat lopen. Dus ik geef Joke Halmans het woord. Eén plaats, Joke. Nou, plaatsnemen nog, dat hoeft eigenlijk niet. Ik zou het liefst jou een hele dikke knuffel geven, Ja. Maria. Want zo gaan wij normaal hier in het café met elkaar om. 15 jaar, jij stond aan het begin van het Alzheimer Café. klopt. Naast mij ook. Ja. En je hebt nu gekozen voor andere routes in je leven. En dat vinden wij perfect. Maar je blijft wel verbonden als vrijwilliger aan ons team hier, Alzheimer Café team. Maar we laten dit niet zomaar voorbij gaan. Oh. En we komen er bij het jubileum wat uitgesteld is strakjes nog wel op terug. Maar voor nu alvast voor jou een mooi bloemetje namens ons hele team. En hartstikke bedankt voor al jouw inzet en jouw werk. Dankjewel. Dit is een verrassing. Ik heb het altijd graag gedaan. Ik kan het Alzheimer Café ook niet missen. Maar ik ga koffie schenken. Ik ga mensen verwelkomen. Ik ga met mensen in gesprek. En ik blijf gewoon lid van het team. Toppie. Dankjewel. Top, goed zo. Verdiend. Nou, Maar goed, we hebben dus ook een bloemetje voor onze gasten. En Judith, ik geef het je zo. Ja, En dankjewel. geen hand, ook net wat Nee. Joke ook al zei. Dankjewel. Eva, geniet van de roosjes. Mooi, heel mooi, dankjewel. Ja, dat is hartstikke mooi als mooie afsluiting. Maar daarom wil ik ook nog wel heel even onder de aandacht brengen. En dat is 9 november. Dan is het wederom Alzheimer Café. Ook weer online. En dan gaan we het hebben over... even kijken. Het niet-pluisgevoel. Kijk, ik hoef niks meer te zeggen. Beste mensen, een hele fijne avond. En tot ziens. Dag. Dag.